Nou, goeie. Wat ben je aan het doen? Ik ben aan het foto's maken. Ja. Ja, maar ik ben van de fotoclub Filter. En we hebben een project over het Friese volkslied. En ik zit al maanden op een storm te wachten. En gisteren ben ik halverwege teruggekeerd, want het was me te gek. Dus het moet nu. Ja. Dan tref je het wel. Ja, maar zo heftig hoeft het ook weer niet, hè? Ik ben altijd buiten, hè? Ik ben ook vogelaar en ik ben altijd onderweg, hè? Om vogels te fotograferen. En nu dit. Dit komt nog wel op tijd voor de fotoclub. Kom vanavond, hè? Ik moet vanavond. Ja, vanavond is was de laatste dag. Nee. Ja, zeker. Hiervoor heb ik dus een toetsie gehad. En we dachten, nou ja, we zitten de hele dag achter de computer. Dus we dachten, even naar buiten, even nou letterlijk uitwaaien. Dus dat is wel heel mooi om even te zien. Ja, nou, dat zag het wel dat u het waaien. Ja. Ja. Ja, dat zeker, ja. Zullen we nog verder of blijven we hem hier staan? Nee, we deden nog een stukje die kant op. Het gaat wel knap toch, ik hem net. Het straan is voor. Ja, valt mooi hè. Dat is de spuitjes en nou en dan spuitjes over met je op. Ja, want jij bent er nou aan het werk. Ja, Je hoort alles in de gaten. nou ik. Oké. Het is officieel mijn pauze, maar zou ik zeggen dat ik aan het werk ben, kan ik trots schreeuwen hoor. Ja, dat is zo. Ja. Maar wat doe je ook normaal dan? Ik ben teamleider bij het Boendensjes hier in de gemeente Haas. Oké. En we bemoeien ons inderdaad wel met heewetter, ze hadden de boel afsluiten en zo. Ja. Dus ik denk ze even hoe de dik heen is. Ik heb juist er nog net geweest, toen wist je net. En, maar inderdaad is een deel van onze dun, zoals we het noemen bij Voedsel, maar dat zeker, dat komt er weer om, ja. Ja. Dat stoot zo weer op. Is dit nog heel dit leuk? Nou, zo kreeg er al het wetter meegekwam. Toen dacht ik wel even van, nou wat doen we hier, hè? Maar het is wel bijzonder omdat het dan dit is en zo. Dus op zich, ik vind het wel echt heel leuk eigenlijk. Ja, vind je het bijzonder? Ja, op zich. Op zich. Ja. Beetje weird. Jouw idee, Ja, hè? het gebeurt net zo vaak. Nee. Het is wel leuk om te zien. En voor je hem dan? Ja, ook wel leuk. Ja? Jij komt met het idee, Tim. Dus Ja, ik het is hoop niet aan idee. Oké. Ja, Waarom moest ik zo graag zien dan? nou gewoon omdat we ons een beetje op school verveelden en we dachten we gaan wat leuks doen. En dit is leuk. Ja, best wel. Ja, we gaan tot het einde toch? Ja. We zijn nu zover. Altijd mooi om te zijn, hoor. Ja, daar ben je een hazer voor. Hou je ook nog duinoorslag. Ja, Dat in is Haas. heel speciaal. Maar je bent een koude zeun? Ja, dat is een biermerk. Oh! We binnen oude zeun. Maar je bent hier vlakbij. Ik ben gewoon een haven, ja. Dan vang je de eerste klappen op. En wat is het dan? Want het loopt nou ook al hier meesken, hè? Nou, ik zie het vroeger bij Rijkswaterstaat. Bij de stormwaarschuwingsdienst. Dan melden wij dus dijkbewaking. Ja. Uitgebreide of beperkte dijkbewaking, dat soort dingen. Dus ja, dat loopt altijd. Die van 450, die werkt heel gevaarlijk hier. En toen is haast er gast onderstroomd. Door reden dat ik luidspreker altijd tot ons tijd. Want mensen, wilt u zich gereed houden voor evacuatie? En wilt u wel uw waardevolle spullen naar de zolder brengen? Nou, ik zeg nog met haar naaimachine. Het meest waardevolle bezit. Nee, boven. Nee, zei de zolder. Dat vergeet jouw netwerk. Nee. Nee, dat is heel speciaal. Maar zo mal gaat het goed net. Denk het net. Nou, Toch niet zo leuk. toch niet zo leuk? nee. Nee, ja wel. Er kwam ingolven en woesje